examens die vinden plaats in de gymzalen. We leggen altijd eerst een tapijtje, ook voor het geluid, maar ook om de vloer niet te beschadigen. En dan worden de tafels neergezet, 5 rijen per gymzaal. En de woordenboeken worden er ook altijd klaar bij gelegd. Ja, want hoeveel leerlingen moeten hier straks eindexamen gaan doen? In de 2 zalen bij elkaar 155. Als het goed is gaat het licht vanzelf aan hier. Dan is te hopen dat het niet vanzelf uitvalt straks tijdens de examens. Hij gaat normaal niet vanzelf uit. Dus, want als het examens zijn, dan doen we het met de hand bedienen. Dus dan zorgen we altijd dat het licht brandt. Zitten er echt bepaalde regels aan verbonden? Ja, de afstanden van de tafeltjes zitten regels aan verbonden. Dan moeten klokken hangen. De toezichthouders moeten achterin zitten en voorin zitten. En dat zijn eigenlijk wel regels waar rekening mee moet worden gehouden. En vindt u nou nog spannend voor die leerlingen? Ja, altijd. Hè. Voor de leerlingen is het altijd een spannende periode natuurlijk. En wij hopen natuurlijk ook dat ze allemaal slagen. Want dat is voor de leerlingen leuk, maar ook voor de school natuurlijk. Wij hebben het eigenlijk best wel druk in deze periode. Want we moeten natuurlijk de zalen opbouwen, de zalen afbreken. Zorgen dat alles goed verloopt, alles moet stil zijn. Dus dat zijn allemaal dingen die wij echt wel moeten regelen. Dus het is wel een drukke periode. Maar een leuke periode? Een leuke periode zeker, maar ja, dat is eigenlijk heel het jaar op school. Dus het is altijd wel leuk hier.